van die ongeluk, maar hij heeft niet voor ons betrokken in die ongeluk geplaatst. Amen. Praise the Lord. Amen. Als mensen wat gaan streven, hulle sê, hey, oor moet al goed, wat hij niet moet gaan streven, maar ons heeft dit niet. Van, hij is samen met ons. Ik zal niet bij je lang wezen, maar ik groet voor apostel, evangelist, pastor, woman of God. In enige en wat hier zit, ik heb boodschap, maar mijn boodschap zegt, die Heere is lief voor jou. Amen. Want hij zegt ons moet zijn woord verkondigen. En weet, als je bij de gaat waar je niet blij niet. Dus was hier vrijdag bij begrafenis bij Bedvlee. Maar kan je zien hoe verschillende mensen. Je kan zien hier mensen is dors van die woord. Maar je kan zien dat iets kort. Dan wordt gekookt zo'n partij keer net pap. Als je melk en gezet, als je boter en gezet. Dan komt iemand van Bedekant af. Speciaal van dorpen af. Van hier ons weet ons is zo te veel, men acht ons blijft vet om die woord te verkondigen. Van bijna mensen in het dorp, bijna kerk in het dorp, mensen keren rond. Hier kan er gaan praten over die Blue Kaya, hier kan er gaan praten ook van wie en wie. En heel goed te slapen ons niet, ons wat die woord moet verkondigen. Maar wanneer je bij die kan gaan, die zo facts, daar kan mensen is on facts. Van, het is amper familie, ze respect elkaar. Maar ik heb daar gevonden dat die mensen dors van die woord. Verplaats die pastoor zelf. Als je hart breekt. Je is ook dors om aan mensen te zien wat dors voor die woord. Amen. Hij zei amen. Is niet amen, daar wil je kop op je phone kijken. En zeg ik nou, misschien hebben we samen met de apostel praat als die Heer toelaat dat ons één dag daar kerk gaan houden. Bij Bedvlee. Want die mensen het gaan vragen, van waterkerk is I. Ik zeg eens van, nee, dat ken je wat Blue Kaya. Ik heb gezegd, ik is van Hand of God of Ministry. En ze is de eerste keer wat ons horen. Ik zeg, hier zit hij. De kerk wat ik van praat. Van rechtig waar. Die mensen wel weten, wat is wat volk. Hoe moet ons die Heer volgen? Zoals ons daar bij evangelist gaan horen. Bijna mensen weten dat twee geesten en mensen. En jullie geesten, hij gaat en dan. Je is niet geboren met die geesten niet. Maar hoe die mensen communiceren, hoe die mensen gaan lezen, krijg je ook bij je woordkost daar. Jullie woord wat niet goed. En je weet is het slecht niet. Ik wil niet daarbij gaan niet. Maar kom eens gaan die Luca 10. En dat was kijk. Wanneer kan onze naam in de hemel opgetekend worden? Is als ons geld heeft, of is als ons doen wat de Heer van ons verwacht. Dat is heel belangrijk. Ik is blij. Het is de tweede zondag van dit jaar. Vandaag. Ik weet die tweede week. Ik weet niet, er is daar iets gechanged bij Ini, waar mijn blijdschap groeit. Ik heb nog weer procent gekregen, ik weet niet hoeveel niet. Maar mijn blijdschap gaat aan en aan. Vrede gaat kloppen in mijn hart. En die andere mensen, hartzeer groei en groei en groei. Ongelukkig blijft niet groei. Ik heb gehoord apostel toen ik inkom, praat van, ons moet leren om te bidden. Dan kan je situatie of daar wat je aanvaardt. Je is bedlag of je alleen lag of je is die mensen uit je weg gegooid. Het kan weggaan, het is bijna makkelijk. Dat is net die gebed het kracht. Als je niet kan bed niet, of niet kan geloven niet. Die man wat die Heer kan het gezegd. Toen Jezus voor hem vraagt, maar geloof je? Hij heeft niet gezegd ja niet. Hij heeft gezegd, bed voor mij dat ik mijn geloof kan groeien. Hij heeft niet gezegd, nee, ik geloof. Hij heeft gezegd, meester, bed voor mij.
Want hij gaat weten, je geloof, maar het is nog een ziekte, twijfeling. Je geloof, maar je twijfel. Het is nooit terecht komen niet. Ons moet bijna goed weten, wanneer ons hier pad voor. Amen. We groot ook met elkaar gezegd, I never died before my time. Ik zei niet, ik zal uitraken. Maar die tijd waar die Satan en ik nog meer doodgaan, dat zal niet doodgaan niet. Net wat zij tijd zal ik sterven. Want ik bid elke dag. En ik belei elke dag. En een paar van mijn goede, mijn zonde is bewijs. Maar ik doe niet omdat ik wil doen niet. Dat komt als aanvalling, zoals apostel gezegd. Je hoort niet, man, hier hoort het. Kijk hier woord, ik voel. En dat is mensen in elkaar, niet omdat die taxi-driver in een pad gaan springen. Ons kan niet aan een woord terugtrekken. Wat gezegd wordt en wat ons zegt, is wat ons praat. Amen. Je moet dit gaan stammen. Maar als die geest niet bij jou is niet, je komt bij de huis direct waar, je eet net koos, je onthoudt niks niet. Je is kalm, je vergeet dat je iemand gaat vloeken. Ik heb een ander zondag, de laatste zondag, ik klim aan een taxi hierin. Toen het aan een taxi zo bij Vossen gegaan. Ik zei, dat man van hier af bij hier Robert tot bij mij, hij is niet. Maar ik vraag mezelf, wat, hoe komt die man zo kwaad? Man, ik kijk achter, ik kijk in die pad toe. Toen zei ik, Jezus Christus, die man hij blij met die kwaadgeest in zijn hart. Die geest van kwaad is in hem. Dus moet hier mensen bed. Apostel zal voor mij hier lezen. Ik zal een beetje paar dingen de deur gaan, maar ik zal niet staan daarvoor bij het dingen spreken. Luca 10, ons begin bij 10. En ik zal apostel stop. Lucas? 10, vers 10. Lucas hoofdstuk 10, die 10e versie lees. Maar in wat er staat, julle ook al mag ingaan. En hulle jul nie ontvang nie, gaan uit op sy strate en sê, selfs die stof wat uit die julle staat aan ons kleef, vee ons vir julle af. Maar toch moet julle dit weer weet, dat die koninkryk van God naby julle gekom het. Amen. Amen. Verstaan ons daar? Amen. Als die mens niet voor jou wil verwelkomen, of voor jou hart oor wat je doet, dan moet je weten, die koninkrijk is bij het naar bij jou gekomen. Dan moet je nou bij je hart bidden en zeggen, Heere, dank je, dat ik nader gekomen is. Van als die koninkrijk ver van jou af, je wordt niet gekocht, je wordt niet woord gegeven, je is zo vrij. Niemand, je denkt, die mensen houden van jou. Nee, hij is blij, je doen wat hij doet. Amen. Want die koninkrijk is nog steeds ver van jou af. Is ons samen? Amen. Bij mensen, denk nou, die mensen houden van mij, man. Ik hoor praat slecht van andere mensen, niet ik niet. Die koninkrijk is ver van jou af. That's why the people don't talk about you. Amen. Is ons samen? Amen. Als iemand mooi werkt, wat mooi betaalt, hij zal beginnen ook praten. Ja. Ze is nou hoofdmoeder van die dag waar ze beginnen bij de government. Ze is nou snacks. Hoe kom? Die leven van die wereld heeft niet bij jou gekomen. Zo jouw leven begint change. Dan moet mensen praten. Ik raak blij wanneer die mensen van mij slecht praten. Hoor die woord van God. Maar ja, mensen wel niet. Je kan ons nog zien. Hoe komen die mensen niet in hier kerk komen niet? De predikant, die koning van het rijk is niet bij ons. En hij moet voor ons hart. Ik weet het verstaan niet. Ik weet iemand is ivers. Hij zegt, is niet waar niet. Nou, als het niet waar niet, de vraag is, wat is voor? Want die Bijbel zegt, als mensen niet jullie verwelkomen of aanvaarden niet, dan is die koninkrijk naar bij jullie. Amen. Nou, ik geloof dit. Als iemand hier voorbij gaat en wil niet aanvaarden, hier is ook kerk niet, dan is die koninkrijk naar bij ons. Zo Sam, dan is het nog niet bang als iemand zegt, je zal morgen doodgaan. Ik zeg, you are lying. Your time is not God's time. And I never died before my time. Is dat niet? Ik verzeker dit.
Betekent niet, je tijd, als ik nou morgen doodgaan, dan iemand moet dan zeggen, hij is doodgegaan vroeg. Kom het niet eerst dag. Wat is de tijd wat de Heer gaat schrijven? Hij gaat zeggen, 55, 42 years, zal je sterven. Behalve als je bij je zonde gaat doen hebt. En God geeft je die recht. Hij vast het niet ook samen. En brengt die duivel in. Hij verstaat niet. Dus dan gaat schrijven. Je zonde brengt je nader naar die dood. Als de Heer je die recht gaat geven, vast het tijd. Hij vast zijn genade. Hij kijkt hier kant. En Satan, hij keek ook. Hij zei, oh. Hij moest bij je gaan kennen. Hij moest met Jere. Satan, hij geeft je ook die recht. Hij kijkt hier kant. Van hij voor jou gaat zeggen, mag je zuster dood. Je bent Satan, je dient voor die duivel. Maar je weiger om je zuster dood te maken. Die duivel is ook kwaad. Hij gaat ook weg. Zo enige ding van die wereld zal je aanraken. Die slang kan je komen beet. Dit kan je het hier op, maar je zal niet horen. Die duivel is wel, de Heer is weg. Waar staan ons? Elia had gezegd, bij duivel of bij de Heer, een van die twee. They can't be twin standing. But you can die before your time of God. Zo Sam. Kom gaan nog bij voor apostel. Maar onthoud, als je koninkrijk nabij jou is, dan is er a lot of challenge. Niemand wil voor jou erkennen. Niemand wil samen met jou zitten. Wanneer die oor God praat, man zegt, hier man nee. Hij weet niet, mijn paard is gelost, daar bij Reis paard niet. Ik heb het verloren, ik praat over die Heer. Waar was die Heer? Hij raakt kwaad voor jou. Van die koninkrijk is langs jou, mijn vriend. Nog ons gaan zeggen, zoals die wist het. Ons gaat het. Ons was bij 11, ons gaan bij 12. Ja. En ek sê vir julle, vir Sodom sal dit verdraaglik wees in die dag as vir hierdie stad. Wie jou Korasin, wie jou beslaat. Want as die Torres en Sodom die kragtige dade plaasgevind het, wat in julle plaasgevind het, sou hulle lankal in die sak en as gesit en hulle bekeer het. Maar vir Torres en Sodom sal in hierdie oordeel verdraaglik wees as vir julle. En jy Kapernaum, wat tot die hemel toe verhoog is, jy sal tot die donkerheid toe neergestort word. Wie na julle luister na my, en wie julle verwerp my, en wie my verwerp hom wat my gestuur het. Hou ons daar. Verstaan ons daar? As u die woord van die Here luister, deur die pastoor, deur die profeet, deur ook wie wat nou oor die naam van die Here praat, dan wat jy daar ontvang jy die Here. As jy iemand ontvang wat van die Here praat, dan ontvang jy nie die persoon nie, jy ontvang die Vader. So Sam. Amen. So kom as jy by die leekbaar gaan of by ander kerk gaan keer, luister die woord wat daar uitkom. Is dit die boodskap van die Here of is die persoonlijke, die man sy boodskap? Is wat verskil maak. Maar omdat jy nie die Bybel wil lees nie, jy weet nie of die man praat van sy gedagte of dit hy lees waar staan geskryf het nie. Wat belangrik is, kom ons lees die Bybel by die huis. So as iemand iets op sy eie praat, dan denk jy gewoon op is ek gaan verkoop vandag. Dan soos die Bybel sê, jy moet waaksaam wees in die gees. Wakker wees. Wakker wees in die gees. Kan ons is mag gegee. Laat die gees ook vir ons help. As jy slap, die gees kan jou wakker maak. Verstaan ons? Amen. Dan skryf wat ons altyd by die Torah sê, Lobanche, mesin loki. Jy is mooi, maar nie alman nie. Maar onthou, die feestelike oe, kan dit net sien, jy is mooi. Almal wat jy sê, jy is mooi. Maar wanneer die geestelike oe kom, dan kan jy sien, dis hulle is nie almal mooi nie. Kyk hierdie Judas. Maar is door die geestelike oe, wat kan kyk. Hy kan onderskei. Net wanneer jy ontvang die woord wat gespreek word, of wat geverkondig word,
dan die geest zal jou helpen om te diep te zien. Van die menselijke kant die, hoeveel ring op die vinger zet. Als je niet de Bijbel leest of je niet weet van ring mag één wees niet. Je zal zeggen, die man is getrouwd met baie vrou mens. Je kijkt met de gewone oog. Ons hierdie oog van die vleeslike oog het ons nie nodig nie. Die blinde man, hy het daar gezet, maar die stapvoet van Jezus, die vleeslike blind, hy kan gaan sien het. Hier is Messiah, help me. En die mensen wat niet blind was nie. Hij was blind van die geest, geestelijke blind. Maar fysisch, hij het gezien. Maar die man zegt daar, hij ziet beter, dat hier man is man van God. Is de Messiah. Hoe is het hij gezien? Als ik vandaag blind raak ben of God, ik zal van mijn zitkamer geestelijke oog gaan breken om toilet toe te gaan. Ik zal niet geleefd worden. Van toilet zal ik zelf gaan naar mijn kamer toe. Toe. Dan gebruik ik die geestelijke oog. Van ik is vieslijke blind. Zo samen. Maar ons moet niet, ons spreekt niet die woord, let ons gezien worden. Hier moet ons baie acht nemen. Ons geen hier woord met die mensen, let hulle gezien worden. Ons geen hier woord, let die mensen die koninkrijk van God kan beërven. Is waarvoor ons is zo elke dag, als hier Bijbel ook draagt, kom je weer aan naar reden. Van die mensen zijn zo baie blij in hun hart, net zoals die Bijbel. Van, ons is niet geworden of je gaat zien of niet gaat zien niet. Ons is niet geworden of je rijk of arm niet. Ons is bekommerd. Is hier persoon in die boek van dit leven. Van elke in die boek. Maar ons zal niet zo goed is. Dan komen we gaan maar bij 19. Ja, ga 19 en 20. Diezelfde boek 10. Dan maak ik klaar. 19. Verse 19 lees, kyk, ek gee aan julle die mag om op slange en skorpioene te trap en oor al hierdie krag van die vyand en niks sal julle ooit skade doen nie. Maar julle moenie daarvoor bly wees dat die geeste aan julle onderwerpe is nie, maar wees liewer bly dat julle name in die hemel opgeskrywe is. Amen. Aha. Nee, ik haal die demonen uit. Ik trap die demonen, die slang trap ik dood. Ik kan profetieën. Die vraag is jouw naam in het boek van die hemel getekend? Deze blij, yes, die heeft ons kracht gegeven. Om met de vijand te battelen. Maar is u blij omdat u die vijand vervloekt en die persoon het gaat sterven? Of hij is in ongelijk? Is wat de Heer wil hij of niet? Maar als je ons gaat met 21 en 22. Hij zegt, hier is wat de Heer wil hij, is jouw naam moet in de boek van die leven, in de hemel, niet in de aarde niet. Israël zal je bloemnaam geven, niet naam, omdat je iets doet, wat goed voor hen is ooit. Maar moet je blij raken niet. En jullie zullen verstaan niet. God give me promotion with my job. I am happy. But is your name there? Amen. Is your naam or hier promotion voor je werk? Je is zo blij. Is jouw naam geschreven daarvoor? Amen. Hier hand langer wat je zegt. Je hebt niet meer kantoor gevast niet. Je zegt niet meer daarvoor geschreven. In die boek van die leven. En die Bijbel begint bij openbaar. Hij zegt dat zal die boek van jouw leven opgemaakt worden. Maar staan jouw naam? Maar als jouw naam niet daar is niet. Maar kijk, je was blij toen je promotion gekregen. Je was blij toen je een man gekregen bij jou trouw. Maar hier huwelijk, het is jouw naam in de boek van die leven. Daarvoor geschreven die vraag. Van die Heer zei, je moet niet blij raken van hierdie kracht. Alles wat jullie gaan geven, om die slang te trap en die skorpioen te trap en die vijanden te verplaatsen. Speel met mij. Moet je blij raken, mijn vriend.
raak bekommer, is mijn naam op die boek van die leven in de hemel, in de hemel, is hij getekend. Amen. Ik vraag me tot vandaag toe. En ik bid het. En apostel, hij moet me ook bidden. Pastor, jullie moeten me ook bidden en zeggen, Heere, let pastor ben zijn naam in die boek van die leven geschreven wordt. Want ons laat niet kans hebben als je gaat bij Romans 14 vers 15. Hij zegt, je gaat niet alleen. Ik zeg, nee, pastor, apostel, je weet dat ik die demon, die krab had in voor ons gegeven. Ik heb die skills en ik heb die vijand ook weggeplaatst. Amen. Zeg, hier zo. Volgens die Bijbel, hij zegt daar, wat apostel is. Maar die Bijbel zegt, ons is niet die geest, ik zal niet gezegd zien. Nie. Want toen die mannen gaan vragen voor Jezus, leermeester, de wet van Mozes zegt, als mijn broer sterven, en het is een zin, moet ik samen met die vrouw trouwen. Als die zin geboren wordt, let die zin mijn broer zijn naam gegeven worden. Maar ons gaan tot zeven, niet één maakt zin of maakt kind niet. Wie zal zijn vrouw wie zaboe? Jezus zegt, jullie zijn probleem, jullie lezen niet. Jullie lezen niet. Daar is niet een mens daar niet. Ik kan niet reageren van een kind die gaat zeggen van de apostel. Je moet komen praten, ik moet je gaan prikken in dat. Is niet de geest. Zo, ons moet niet staat maken op wat mens niet. Niemand zal daar wisten niet. Visselijke, vissies, zoals ons gaan kennen. Ik weet niet dat ons allemaal net vet lijkt of brain of pink niet. Zo zal niet dezelfde lijkt niet. In de aarde moet ons zeker maken, probeer hard werk. Maar ons moet niet blij raken. Omdat ons goede salaris krijgen. Ons moet niet blij raken. Omdat ons elke zondag kerk toe komt. Wat ons moet proberen doen, is wat ons gehoord. Is wat zal nou die boek misschien nader brengen. Wat ons gehoord, hoe moet ons leven. Dat is die vorm wat ons invult. Je voelt die liefde. Je voelt die vorm zodat ik mooi ga verstaan. Je voelt die gedeeldag. En als je hem zo voelt, je zegt, I'm agree, I will follow. I never make mistake. Dan is hier boodschap, the angel of message. Gabriel. Hij zegt vandaag, zo preek, hij is hier immers. Maar hij lijkt net zoals dat ons gaan lijken. Dat deed van oordeel. Ik kijk mijn vrouw, zij zit hier langs. Hij blue rok was hij altijd aan en net niemand trekt hij rok niet. Die rok, die zusters in de partij hier zo. Ik heb gezegd, ze doet gaan ik vat hij niet. Ik heb gezegd, hij handzak van die volkscrispelen is mijne. Zij vat niks samen niet. Maar wat ons moet onthouden, die Bijbel zegt, ons neemt niks samen niet. Maar dat is iets wat ons samenvat. Die zonde, wat ons gaat doen. Daar zal je daar samenvatten. Daar blijf je achter niet. Daar je zal hem zo dragen. Zeg, kijk hoe op van je zonde. En dat is de erger zonde wat die Bijbel zegt. Dat is andere mensen als die trompet geplaatst wordt. En het zal eens niet opgewekt worden. Jezus Christus. Dan zei ons, hij begrafenisplaats van Ouganda. Hij is pok. Die mensen, dat is mensen wat al vandaag is al reeds hel toe. Ik heb met een ander man van een andere kerk gezegd, hij zei dat is niet iemand wat hel toe gaat. Als ons leven niet van die oordeel is nog niet daar. Ik zeg maar die Bijbel, ik zeg pastor, die leest niet. Die Bijbel zegt ons straight. Even die mensen wat ons nog gaan zoeken bij die zee wat voor weggeraakt heeft. Die Bijbel zegt, die zee zal dat mensen brengen. Hij zegt die hel, hij zal ook dat mensen brengen. Hoe kan je zeggen, niemand gaat hel toe. Zolang als die oordeel nog niet gekomen. Maar die Bijbel zegt, die hel zal ook die mensen brengen. Dat er komt geoordeeld worden. Zo Sam. Mijn boodschap zegt, ons moet niet blij raken.
van die moeite goed wat ons vang nie. As die profeet of die apostool vir jou gebed en gezond geraak. Raak blij, maar dat is nog een vraagteken. Maar ik is zo gezond. Maar is mijn naam in de boek van die lieve getekend? Is dat belangrijk is? Amen. Is ons samen? Ik is amper klaar. En ik wil daar voorbij gaan. Iets wat ik bijna mooi ga ontvangen heb. Ik weet hoe we ons de geest claimen. Maar doe het nou weer gehoor. Maar dat rol speelt van de foundation of alles om dit te claimen. Met die liefde het. Dan kan ons apply. One by one. Maar als je niet die liefde hebt niet. Het is niet zo goed als bij grade 10. En daar wordt mensen zoek wat mensen diploma hebben. En je apply, hele vatten zullen zeggen. Ah, ik ben zelf wat kans, ik weet niet wat zoeken jullie. Hoe kan hij weet het, ons het gezegd. Ons het gezegd diploma. Nou, als daar niet liefde in jou niet. Ik kan niet iets claimen. Ik ben niet goed van die wereld bij God niet. Die het niet. Onze zoon nozel, ons twee oor onnodig goed. Ja. Die kalender is gechanged. 2025 is voorbij. Maar onze gedachten staat nog steeds bij 2025. Het is zeker iets waar ik het lang al ga apply. Wat er lang al ga apply? Ons praat van 2026. Amen. How do you talk about? Van wat praat je? Van, als je gaat bezig zijn voor die 3 vers 18, vergeet wat die verleden. Van ik maak nog een nieuwe pad van 2026, not 2025. What do you talk about 2025? Wat is 2025? Hij is afgeveegd en hij zal nooit meer terugkomen. Amen. Hij is voorbij met zijn probleem. En die nieuwe begint. Iemand kan vragen. Nou, wat het gaat beginnen? Ik zeg, kan je niet lezen 2025? 2025 is niet meer daar. Grijp niet daar. Something is changing. Amen. Hij gaat met die kalender. Hij krabt in de kalender van 2026. Dat is niet 2024 niet. Hij is voorbij met zijn eigen goede. Amen. Vergeet en vergeven die mens wat voor jou iets gaat doen in 2025. Wat je gaat zeggen is bedlag is voorbij met 2025. 2026. Zeg de Heer, hier is 2026. En you say, hij zei de Heer, ik zei, ons moet vergeten is jouw gebed nu. De Heer, ik zei, 2026. Ons moet vergeten van die verleden. Dan kan je dat hele begas afhalen. Amen. Zie je niet, je strijdt niet meer samen met jouw boyfriend. Is nou de tweede, de derde week. Zie je niet dat het gaat change niet? Gaat je jouw statement in die bank. Zie je jouw minus van die bank is minder niet? Zie je niet hier al reeds vandaar is hij. Ik heb al reeds gebegin, zie je ook al niet. En je is zo blij. Zie je niet, jouw hart is nou kalm, is niet zo vast niet. Zie je dit niet, ik heb al reeds begint niet. Amen. Zie je dit niet, jouw broer wat niet voor jou hele tijd gebeld. Ben het voor jou gezegd, voorspoed niet. Zie je dit niet, dat ik al reeds begint niet. En je is zo blij. De Heer vraagt in vers 19. Hij zei, zie je dit niet, dat ik al reeds begint niet. Maar daar heeft jouw zuster voor jou gebeld en gezegd, als is daar, voorspoed voor die nieuwe jaar. Het is niet zij niet, het is omdat de Heer al reeds begint, de goede change voor 2025. Amen. Praise Hey Him. apostel, kom ik maak maar klaar. Maar die mensen dat liggen verstaan niet. Luister, 2025. Je hebt geapply. Met de kwalificatie wat je hebt. Nee, maar je hebt niet die werk gekregen of je hebt niet promotion gekregen wat je gezocht hebt niet. Die andere had geplaatst voor verplaatsing naar die andere plek. 2026, die Heer zei voor ons, ik maak nieuwe pad. In de woestijn, waar moeilijk is, kan ik change. Het is de Heer, is mijn naam, zei de Heer. Dit is mijn naam. Amen. Praise Him. Ik maak klaar. Maar onthoud wat de Heer gezegd. Waar wil je uitvinden van hierdie geest? Hoe kan je gaan vragen, jullie die God van jullie zeggen, opa groeide niet. Nee. Hoe kom vraag jullie? Hoe kom lees je niet?
Die mensen, de Heer zei, Jesus zei, die mensen wat in die dienst was. Hulle kan vragen. Je kan bij die huis zitten en goed komen vragen wat in de kerk. Maakt niet zo wat in de kerk niet. Dat wordt bijna goed gepraat in de kerk. Nou vraag iemand bij de straat in Shoprite. En zeg, hier die Heer, hoe zie je ook? Hij ziet niet aan haar mensen niet. Wat vraag je nou? Je was niet in de kerk niet. Moet je de goede van de kerk in de straat rondvragen. Hij zegt dat die plek uit gaat kiezen waar ik gediend word. Waar ik die boodschap geef voor mensen. Waar ik die genezing uitvoer. Los die mensen in de Shoprite. Is net pasta. Iemand wat gaat roepen. Wat kan zeggen, luister, die Heer is bijna lief voor jou. Van ons is aan dienst 24 hours. We are never absent. Als je een man van God. Never. Ik ben een apostel. Als je iemand zo kijkt bij Shoprite. Hij zal zeggen, wat kijk je hier voor mij zo? Van jouw way. Je moet niet jaloers als die vrouw voor hem zo kijkt. Van, wanneer je hoe bij je scherp. Je kijkt zo iemand en hij zegt, wat kijk je voor mij zo? Het is een vrouw mens. Ons gaan praten, hij zegt, maar het voor mij zo mooi gaan kijken, ik weet niet wat aan gaat. Maar jullie vrouw mens, jullie vrouw dadelijk. Wat kijk je mij ook zo? Zo, ik ga samen met een vrouw, die vrouw vraagt mij, wat kijk je mij ook zo? Nee, is die leg. Wat voor jou kijk is niet echt niet. Verstaan? And things, if you are on in duty 24 hours, my brother, you are powerful. Ons gaan overtuigen in de Bijbel. Toen Jezus voorbij stap, die demon zei, ja, ons kent jou, jij is Messias. En ons weet, jij hier gaat komen om voor ons komt, voor nietig. Wat heeft die man gezien? Jezus heeft niks gezegd. Hij is niet voorbij gegaan. Ons kent jou, jij is Messias, jij is Jezus. Zien van David, ons kent jou. Van die kracht van een man, wat die Heer met die waarheid doen. Die vrouw wat die Heer doen, met die waarheid en kracht. I'm telling you, als je voorbij gaat die mensen de strijd zal ophouden. Amen. Hij zegt, daar komen die mensen, maar hij praat over jou, mijn zuster, mijn brothers. Amen, kom ik stop maar daar, voor ik nog goed open. Amen. Amen. Zo samen.